Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier, Nieuw Energy Systems, Bakkerij Broekmans, Pradé en Les Artis. Goedemiddag, het is hoofdvaste zondag 11 maart en verzund neergestreken in de gemeente Peel en Maas. In Kessel-Eik was ze een prachtige Eiffeltour aan het storen. Ik bedoel, in Parijs betaalt ze €15 om op zo'n stalen toeren te komen. Hij mag ze hem gewoon aanraken hoe ze in zijn rij te storen. Verzund te gast bij CV De Eikaters voor de 4e editie van de Einzelgängeroptocht. 111 Einzelgänger, eenlingen en vaatsen uit de ganse provincie en zelfs een paar van de boeten. Die komen heel langs om de veel duizenden lui langs de route en op L1 televisie en op L11 Facebook te vermaken met hun meest creatieve idee. En die ideeën die werden gewogen door een gewichtige jury onder leiding van Tom Doesborg. Tom, waar ze bij dich? Ja, we zien er weer klaar voor, Ruud, bij ons in de keten. Goedemiddag, beste mensen in het Eikateriek. Neven mij door Roger Lataster, Kerkgo. Roger, welkom. Theaterman, onderwijsassistent bij speciaal onderwijs en zelf ook Einzelgänger, hè? Ja. Ik moet heel eerlijk bekennen, verwoorden het komt voorbij. Gewoon met z'n tweeën. Oh, mag dat? Dat weet ik niet. Het wordt wel, ja. Nee, ik ben een beetje wel als Einzelgänger. We hebben geen regels. Ook vandaag zien er geen regels. Gewoon het Nederlands strafrecht, dat geldt. Ook in Kessel-Eik. Robert Jansen, collega van L1, oud-voetballer van VVV. Ja. Hij zit nog op de pleetjes van figurine Panini. Met hoor in de tijd. Ja. Welkom, dit is met de fiets. Ik ben met de fiets, half uur fietsen. Zwijd op de ruk. Heel get. Maar de 1000 geert, toch? Doe het geer. Alles voor het goede doelen. Ja, zeker. We zien niet streng. Nee. Maar wel rechtvaardig. Edoch rechtvaardig. Dus Ruud, ja, we kunnen de lot maar komen, die 111 deelnemers. Goed, dan denk ik dat alles zo klaar is. Het weer zit met de Eiffeltour steeds klaar. De Champs-Élysées is er voor de Einzelgänger. Veel spaß bij de Einzelgängeroptocht. Dankjewel, Ruud. Het Eikateriek met knabbel en babbel. Met de vlag van het Einzelgängeroptocht Dorp. Die vlag is in hand van Kessel-Eik en die wordt natuurlijk straks aan het volgende optochtdorp, als dat al bekend is, wordt dat natuurlijk overhandigd. We zien knuffel-eikaters. Zoals we zien. Heb je er zin in, Roger? Ja, absoluut. Noem nog even de roos. De roos, ja, absoluut. Wat voor thema's verwachten we? Actueel? Ik hoop actueel, maar ja, dat is verzet zijn naar Einzelgängeroptocht, dus ze zullen ook wel heel algemeen zijn. Dus woordgrappen. Ja, woordgrappen zijn ze meestal leuk goed gebeeld. De vlag moet overhandigd weer aan de grote optochtleider en de wethouder van de gemeente Peel en Maas, van Kessel. Gewoon van Kessel, ja. En die kreeg nu de vlag. En zal die samen met John Gubbelsee met Prinsmuts op van de Eikaters de grote zoekleider in de buis plaatsen. Historisch moment. Kessel-Eik officieel Einzelgängers optocht Dorp. Dus ik van Scrabble, Einzelgängers optocht Dorp. Ik werd er ook wel een beetje emotioneel van. Ja, ik zie het. We gaan naar deelnemer nummer 1. Ja, dat kunt u. En dat zie je niet weten. Ah, dat is ze. Mart Roelofs uit Horst. En de bekende toch, hè? We hebben een dukker gezien. Hij heeft de leiding. Dankjewel, Keiderneven, de Joekskapel uit Gijsteren. Nu alle aandacht voor de Einzelgängers. Geweldig. Ja, meneer, handen uit de zakken graag. Juist. Prima, een beetje sportief, hè? Ja, een beetje enthousiast, kom op. Ja. Dat speelt dubbel op, hè? De leiding speelt leider, directeur en hier de leiding vast. Dus de dubbele bodem. Ja, en hij wil ervoor zorgen dat het publiek goed in vorm is voor de Einzelgänger. Je neemt ook echt de leiding. Ja. Jongen. Want hij is als eerste. Meneer, graag even. Wacht even. Even de handjes van de leuning. Ja. Zo, ja, geweldig. Prima. Dan kun je toch zwaaien, hè? Je hebt de handjes niet voor op de leuning te leggen. Je hebt de handjes voor te zwaaien. Ja? Goed zo. Echt zo'n vervelende leidinggevende. Het publiek deelt zijn leidensweg. En het
geldt ook voor jou. Hè. Niet op de leuning hangen. Ja, laten we het gezellig houden. Het is nog steeds gezellig en we willen het ook de hele middag gezellig houden. Zo kent ze dit thema, ik heb de leiding, wat ik eigenlijk al 80 keer in de optocht heb gezien. Maar zo kent ze het wel invullen op een andere manier. Ja. En dat is de bedoeling. Hè? Hallo, hey, hallo dames. Niet staan te wazelen tegen elkaar, ja? Laten we het gezellig houden. Hier is het te doen, ja? Echt te doen. En niet met de rug op mij aan gaan staan, hè? Met het gezicht op mij aan. Ja, we komen er nog meer. Let op. Het wordt hartstikke gezellig vanmiddag. Kessel-ijs. Voor zo'n normaal, zo'n eindganger is ook fijn dat er met de muziek op doel is. Want bij als op met nummers en de loopt achter zo'n boenke-wagen. En de moest dan gaan uitleggen aan de mensen. Ja, dat is geen lastig. Het is een optocht. Hallo, kom op. Ja, we voorzien echt in de behoefte. Ja, precies. En het maakt wel zin, echt. Zie hele verhaal, het type wat er neerzet. Heel belangrijk. Normaal. Ja, maar Marten neemt al hier de leiding. En dan neemt het hier de leiding. Ja, Ruud. Van L1. Ruud, de beste doen. En nou heb ik het voorstel. Ja, allemaal gehoord? Goed zo. Luisteren. Ja. Het is een vreselijke oude schoen die is dat. Ja. Op zijn iPod. Batman. Dit is zo'n 10 contraien, José. Ja, dat kunnen dus ogen. Ja, hij is eigenlijk van Kerkhoff. Ah, oké. Ah, maar en dat zal die tof erbij. vinken, hè? Ja, mooi. Mooi. En hij zit niks, hè? Nee, maar ja, het is een Batman. Ja. De luidlijn. Maar dan een letterlijke. En dan de bedpan. Ja, hij zit al af. Dat, opa's iPad. Met een drol eronder. Met de vulling erbij. Je hebt verschillende soorten eindselgangers. Hè? Je hebt protende eindselgangers. Je hebt zwiegende eindselgangers. Ja, was ook dukker zo. Dat er sommige prachtig rijden, het gemak rijden, weet je wel. Of die met een kast loopt of met een stoel loopt. Dus, vorig jaar moest hij bergen op, hè? ja, Zag je mensen op die twee stoelen? ja, precies. Ja, we zullen altijd het zorgthema in de optocht zien. Blijft actueel. Het gelukkig in de mantelzorger. Een prachtige kop. Mooi, hè? En de hulp de mantelschoen, zo te zien, hè? De zorgt voor de mantel. Zijn eigen mantel. Hij zorgt vooral voor zijn Eigen mantel. Het is een beetje een egoïstische mantelzorger. Eigenlijk wel. Ik hoop dat hij dat masker toe in de kas opbergt. Het schrikt zich s'nachts kapot. Ja, het is een prachtige kop. De achterkant van de beurtje is ook mooi gemaakt. Ik denk dat door Dat ze de finesse stommen. de medicijnen op zijn. Mooi, hè? Ah, het ging wel met hem, toch? Ja, hoe weet het weer. Ja, ik moet zeggen, het is goed beheer op. Als ik het zitten trouwens. Oh, wat. Ja. Ik heb weinig tijd voor hem, dat is jammer. Hè. Ja, ik zeg, de kind hem niet helemaal heen laten. Hè. Dan moeten we eens met Ik heb hem een lekker pils gegeven, dat te verdedigen. We gaan niet dat doen. Goed, dank je. Jo Leunissen uit Oostro. En die komen gewoon ook naar het noorden van de provincie. Hè. Die zien gewoon in Kessel-Eik. Mensen uit Heerlo, uit Kerkrooy, uit Aken. Ja, dat was mooi om te zien dat ze aan de deelnemerslijst net iets boven ons in de provincie bevinden. We leren door de eindselganger optocht mensen kennen die gaan niet uit Limburg komen. Dat hoeft ook niet. Hij was vorig jaar met The Bird. Ja, wie wilde een bird? Een bird. Ja, dat was eigenlijk. En dan maakte hij toen nog een prachtige act van. Ja. En dit is ook wel leuk, hè? Ja, en dit spettert ook alweer. Ja, spettend optreden. En de zus ook de eerder kijkt, hè? Hij pakt zich de ruimte, hè, want Ja. zo'n showkorps Ja, dat kijk toch. loopt de tap toe. Hij is weer gans terug aan het lopen richting Kessel. Eigenlijk een showman, een chic. En toch zie ze, het is het plezier. Dus zie ook zie plezier in wat er aan het doen is. Prachtige kop. De nummer 15, Frank Verhoeven uit Nijkerk, Gelderland. Maar wel in de buurt van, volgens mij, Ik weet dat de vorig jaar... richting Harderwijk, zo die kant. En met zo'n chic is de zus eerder in die straat. Eerder kijkt naar om, hè? Ja, mooi hè. En vorig jaar worden er
kritische geluiden of dat wel goed, omdat de Hollingskal het. Maar ik vond hem vorig jaar ook super leuk. Ja. En dat is precies wat Stoet zei, zo gaat het dan kiekens wie je de Luvo maakt. En die hebben... Dat is een theaterman. Applaus. Ja, absoluut. Ja. Spontaan applaus. Ja. Korpsje op het aanrecht. Hoe holt daar al dat wasser vandaan? Nou jongens, bukken. Oh jee. Met tijden maar aan. Ja, als Kerkgreuzer kan ik natuurlijk ook nog punten geven voor de uitvoering. Ja, zo doet dat zo dus. op het WMC met kunnen lopen natuurlijk. Het zal in ieder geval wat meer lach op het WMC brengen. Wordt natuurlijk iedereen stiefstijd van de spanning vanwege de wedstrijd. Precies. Misschien moet ik even een kaartje aan hem vragen. Ik denk dat we wel het mailadres van hem hebben. Oh jee. Ja, Dingen de apparatuur. Erg leuk. Erg chic. ja, mooie uitvoering. Ik shit in de laag. Wat slecht. Ja, dit is toch slecht of niet? Nummer 16. Kunnen we Dus, nog een prijs voor hebben? Thijs 6. Engels, Oet Meijel. Oh, jongens. En dat gewoon zonder alcohol. Hè? Maar is er dit? een gerucht. De 10 Wat is rooie dit? is een Dit is een doevenmelker. Nee. Dat staat erop. Beetje een goed uitgevallen doef. Maar af wat we zachten, sommigen die maken echt die beelden het uit, maar deze zien mensen die knutselen. Ik heb Ja. fijn zijn einde. Ik de poer ook. Het is wel zoiets. Ik denk dat als Och, die mooie- als een peert dat zo... Maar ook die mooie witte vlekken op die stupjas. Ja. Jos Schene uit Kessel, een doevenmelker. Jos, ik ga zelf een kruk. Kan ik het proberen? Ja? Mag ik geen zitten? Ja? En dan? En dan? Ja? Je moet denken, moest helpen dan trekken als je gelukkig is dat nog niet. Jongens, Dit gebeurt echt. We zien doevenmelker. aan de andere kant. Ja. Oh! Dit is wel een eng, jong. Wat gebeurt er? Ruud roept een wat tepel eraf. Ja? Best wel beter dan mij. Het wordt de tepel gesloopt. Ruud roept hem dat tepel eraf. Gelukkig zitten we op het eind. Bij de finish. High tea. Ah, oké. Ah, ja, tuurlijk. Dat die hoog. Is het nou een hype, de high tea eigenlijk? Ik dacht dat er weer voorbij wordt. Je hebt altijd gaat slappe tea en dan slappe kuksjes. Heb je dit gezien? Ja, dit is high Dit is high tea, wat we nu doen. Dit, en maar dit ook. Met Dit, een etagère dit is high tea. en hapjes. Ja. Ja, dat is high tea. Ik ben heel ver, joh. High tea doen. Ja, precies. En het is toch een prettige ervaring, of niet? Het is heel gezellig. Ja, dank je. Is er nog koffie? Er is er koffie. Tenminste, we moeten wel zitten. Oh. Zorg jij voor de high tea, dan zorg ik voor de koffie dan, oké? Maar wie een pet bijvoorbeeld had bij de band die weer aangeboden, zullen we die opluchten. Kunnen ze misschien bij de IT. Maar in de kaas zelf. Zo. Dat is een andere raak. Zuinig, wie bij de IT komt. Maar voor het mansje is dat niet eigenlijk. Op de high bier. Maar meisjes, en dat gaat voor ons vrouwen, ja. Zie je dit? Je hebt de high bier. High beer, ja. Ja, high tea is alleen voor de dames. Ik vind ook wel dat ze best wel over een drempel, over een drempel heerstaps.
als ze toch gewoon meeduizen en dan ga je tegen mensen praten. Hè? Dat durft niet iedereen. Nee. Riet is volgens mij gewoon ook echt een toneelspeelster. Ja. Dus dat is dat wel gedaan. Maar natuurlijk, dat is het hem net. En dan kiezen, en dat is ook wat ze toen zei, dat ze verschillende vormen van Einzelgangers had. Die geen contact maken, die slechts een beeld zijn. Maar het begroet ook iedereen met hi. Ja, mooi hè. Ja, zingen. Ja. Met allemaal die verschillende smaken. Ja, maar de mensen hebben hij ook. Dat is hij bier zeker. Dat is hij bier, dat is ook lekker. Uit Boksum komt Jan Hansen. Die heeft ook niet erin gestoken heeft, zo te zien. Wat zei je op het bed? Ik ben met een knuffel kwijt. En ik heb me die knuffel weer gevonden! Yay! Mijn lekker ding. En de reet er weer. En ik vervliegen. Ook bij Ali te bestellen. Ali.com. Ja. Kijk, het volgende is ook een knutselwerk. Misschien wat er gemaakt heeft. Mooi, wat is het? Ja. Lijkt me een muziekinstrument. Prachtig. Natuurlijk. Misschien dat Ruud Klein wat duidelijkheid wat kan verschaffen. Ik denk voor Pierre. Kom Dit even is bij nog je, weer. wacht even. Het is wel mooi gemaakt. Dit is prachtig. een Eindselganger in rouw, kunnen we dat zo zeggen? Correct. Want dit is de Pierre die verdenken dat het is zo. Ook correct. Echte muzikant, woord dat en doe deze met eresaluut. Ik doe mijn baas. En hier heb er allemaal heel spontaan op gereageerd. Dus ja. En doe ook. Dank u. Dank daarvoor. Hashtag adieu Pierre. Die van Bappie. muzikant, de man van Beppie Beppie, Kraft, ja. Pierre Knubbe. Die was ook drummer. De zatspul is het moeilijkste wat ze kunt bedenken. Ja. Uit de moot geblazen. Ja. En dan nog even plots. Ja, lap ook uit de moot. De hoest niet veel contacten met gozer, maar te zeggen goedemiddag samen. Ik kies nog, ja. Dat is een goede bootje, zo bedicht, net geblozen. Ik kan niet meer blozen. Ik heb het niet beblozen. Ik kan niet meer blozen. Dat is geen uitdrukking met uit de moord geblozen is. Nee. Wat zegt zich nog, Robert? Het is geen uitdrukking dat uit de moord geblozen is. Dat dan die zopen in zijn verhaal. Ik ken ze niet. Maar hij deed het mooi. Het is mooi om te zien. En de dronken man probeert ook immer zo normaal mogelijk te lopen. Zodat het dan valt het niet op. Ja. Ik ken heel wel het Nederlands gezegde boek erbij horen, maar op de kiek of dat klopt. Maar nou, dan dit, 48. Ja, Guffert die pak in de winkel. Wat staat er achterop? Nieuw beleid. Ik treed weet niet niet. toch alsjeblieft Wat uit. staat erop? Wat staat erop? Draai om. Wat de roeie luiper. Ja, fantastisch. Ja. Hij straalt ook zijn enthousiasme uit. Ik snap wel dat het gemaskerd is. Dat snap ik dan ook wel. Ja. De zussen komen. Ja. Je wilt graag in de priester. We hadden een vervelende uitslag op de rug, zit de dokter. De uitslag is? Ik denk dat het verloren heeft. Fortuna MVV 3-0. Heel actueel natuurlijk. Ja, mooi. Rick Thomas uit Nunum. Goed gevonden. En dan moest ook zo blijven kijken. Ja. Moet wel kloppen. En dat klopt. Ja, mooi. Harm Lemmens uit Schummert met Ummer Zeik.
Ik snap hem al. Snap je hem ook, Roro? Ja, het is allemaal zeik. Een immer zeik. Ja, een immer. Ja. Heel zeik. Ik heb wel een goede mening. Dit zie je die putjes zoals je moest plassen als je loosontsteking hebt. Ja, iets anders. Ja, dankjewel. Nog één hebben. Die kumsen eraan, hè. Ja, met zeker Ja, maar het lichaamsappen voorbij zien komen dit. Top. De urine is ook wel erg donker, hè. Ja. Goed hoor, en natuurlijk. Mooi. Paul Roberts. Ja. Oh, deze spreekt voor zichzelf. Lek informatie. Geheime informatie. Oh ja. Oh, dat is die politiemol in Ja. Weert. Ja. Hier in Kerkrade heeft er ook een. Ja. Ja. En die mensen werken gewoon bij de politie en die kregen dan misschien betaald door criminelen Ja. om informatie te lekken. Ja, mooi. Dat is wat ook mooi is. Politie, zie ze hem zo, politie. Oh ja, van Paul Hoed, hè, de lekker hoe het weert. Ik vind ook mooi dat zwarte streepje voor de ogen. Is goed. Kijk deze. Het is Gideon Heezakkers is vanaf het begin af aan erbij. Wat is dat? Een neusfluit, toch? Net. Was het thema? Geweldig. Hier komt de winnaar, de allereerste winnaar volgens mij van de Eindselganger optocht. Door Frank Hoenen. Van de bankoverval? Ja. Wat uit je. Dat jij niets mis. Wat uit je. Muziek moest de doos. Frank Hoenen uit Oorsbeek, de allereerste winnaar van de Eindselganger optocht. Met de bangenverval. Wat had hij ziet? Muziek uit de oude doos, ja. Ik zeg het maar zo. En kijk hoe de Limburgse gaan houden. En de goede mensen de Hollandse nieuwe. Gewoon iets wat we niet kunnen ondertitelen. Ah, Frank. Muziek uit de oude doos. Met de koetjesschepen, dat alles blauw. Ja, chic. Ja, En ouderwets gewoon op dat ding kloppen. Ja. Want de kapot is trainend strategen. Ja, maar eens gezien wat er die platen van afvallen. Eens gezien wat er die platen van afvallen. uit de oude doos. Ja. Een nog. Even contact maken. Even de open hand zetten. Oh, muziek hoor. Oh, Kemper. Uit de oude doos, hè. Ruudje, uit de oude doos, hè. Het worden we stieren. Ruud zijn vrienden. Oh. Hey Frank. Heb ze een oude doos? Ja, ja. Mensen nog uit de oude doos, hè. Ik zeg het zo. En kijk wie de Limburgers gaan houden. En de goede middels van de Hollandse nieuwe. Ja, we hebben hem gehuurd. En gezien. Prachtig goed gevoerd. Oh, Frank Hoenen slijt er echt nergens op. De stille Eindselganger. Mijn sleet nergens op. Ja. Het is eigenlijk een beetje pantomime, hè? Zeg je het Ja. goed? Pantomime. Ja, Pantomime. Ja. Pantomime zou dan wel nog zonder de stokjes zijn.
Ah ja, kijk eens. En dat was... Ja, maar ook een concentratie om zo de hele optocht te lopen. Zeker. Jannie Bakkes uit Hoorn was het. En dat sloeg nergens op. En dit is de volgende. Ik ga nog koplos. Oké. Is dat, hoe kunnen ze de streken, Roger? Is dat een uitdrukking bij je? Ik ga er kop los? Ik ga nog koplos, en wat ja. betekent dat dan? Koplos. Ja, de laatste neem je nu op een rij, hoor. Dus dat is de weg kwijt. En hij heet dan de... Lichaam en geest hebben zich gescheiden. Ja, ja. Hoezo, ik kan hem zo de hoes houden. Ja. Ik ben nog vergeten te zeggen dat het slijt nergens op is eerste geworden in de optocht van Hoorn. Oh, mooi. Dat is ook nergens op, toch? Inderdaad. In de heur. Alaf! Nico Schaapkens uit Heerlen had de kop los. Dankjewel, Nico. Ja, dan moest je bij Thijs Zeden zien als hij wat weergeeft. En als ze de kop los had, kunt ze ook de... Even kijken, ik had mijn eier bevroren. Ja. Oeh. Zelfs in maart. Maar ja, want dat natuurlijk... Toen hij is met zijn creatiehoester opzocht met vasteloffen, toen wordt het wel koud. Ja, we hebben een koude mond gehad. Ja. Blauwe eier. We hadden net Nico Schaapjes en we hebben ook Björn Schaapjes. En die hebben misschien bij ingezeten vanmorgen aan tafel, bij het ontbijt. Wat kon het voor doen? Ik weet het net, op warme hart. Ja, als het dan duizend gaan de kop los, dan doe ik dit keer, ik ga de eier bevroren. En zo zien ze in Kessel Eik aanbeland. En Wat is dit? Als de eindschaapjes over de dam is. Ja, een beetje hetzelfde als net. Hé, weer een grote moel. En een? Maar anders uitgevoerd. Ja. En een? Moet ik even afwachten. Ja, wat denk ze? Grote moel en een klein. Wat zit in de mond van zo'n tandarts? Anne was de grote waffel, hè? Ja. Grote moel, maar een klein hertje. Die monk. Ja, je kunt het ook pas doen bij de regiewagen. We zijn natuurlijk... de ganse... Goed steendingig, hè? De heer Ubink. We hebben hem bewust nummer 80 gegeven, zodat hij wat langer met dat ding in de mond gesloten. Nou, het durft niet te scheten. En die Ubink, goed Stijn. En zo heeft Bambi het overleefd. Dankjewel, Eddie. Dankjewel, Eddie. Zeg maar niks. We moeten alles zeggen. Ja, wie dat niet verstaat, dat wil ik even vertalen. Want dit is mails. Wie moet ik gaan zeggen? Voor de Griek van de kieven doet. Mail blijft mail. Ja, prima. Hij heeft nog iemand bezig. Ja, zijn vooral een ouders. En die gaat te zeggen. Wij moeten gaan zeggen. Oké. En zie je ook, ja. Oh, je bent restafval. De ouders gaat ook de container in. Mooie creatie. Mooi gemaakt. Ja. Ger van Haren, nummer 83, uit Meijel. Zeg het goed, Meel. Robert? Meijel. Niks meer. Ja, wij moeten gaan zeggen. Nee, regel spelen Maas. Meijel is spelen Maas ook. Ja, Meijel is spelen Maas. Ja. Misschien dat je toch wat meer kunt zeggen over de gemeente Pelemaas. Nou ja, Meijel was een heel... Die waren Pelemaas zien 4 gemeentes bij Helje. Jij ze nou echt over Pelemaas? Ja, vertel. En Meijel was altijd bang om samen te gaan om hun eigen identiteit dat ze die quizuur raken. Maar dus integendeel zelfs, Meijel is nog altijd Meijel. Is en Bering... leuk dat ze nog altijd... Dat ze nou met hun werken. Is Beringen ook Meijel? Nee. Beringen Pelemaas? Beringen spelen Maas, ja. Mooi samen genoemd om net ook. Nou, dit is de 10-jarige Mika Timmermans uit Beringen. Ja, die ken ik. En hoe leeft hij? Wat uit, hè?
Achter de kap aan. Wat heet er achter op zo'n? Lap zien het druim achternom. Ja, wil Prins weer. Ja, goed zo, Mika. Mooi. Ik ken zijn moeder en die vroeg me voor een paar weken terug wie je mocht ze zien voor de Einzelganger-optocht. Dus ja, dat moest ze bij de jury zien. Of moest ze bij de jury zien. Ja, echt niet, maar dat heeft zich inderdaad opgegeven. En wat is de leeftijdsgrens? Joep Florent ziet dat ook al. Ja. Is er een leeftijdsgrens? Nee, dat is niet met 11. Dus het is niet met 11. Het is niet LVK dat we zeggen we moeten 18 jaar in de veld. We kunnen een soort railrunner keertjes maken. Dat is wat goedkoper kunt maar doen. Maar dan moeten we al een volwassen begeleider bij. Oké. En moeten we er een aparte categorie van maken? Nee, hou op. Het zou wel mooi zijn. De jeugd stimuleren. Een soort jeugd-eindselganger. En dan maken we er een lesprogramma om. Ja. Zodat we dat ook op scholen kunnen geven. Ja. Dat is wel mooi. Men studigt dan nu eens met geestel. Ja. En dat is volgend jaar. En de ideeën en osluts. En dat zelf is goed werken. Ja. Dan zetten we Ruud Klein even de kant op de kruis. Peter Bekkers uit Pij is een misselijk menke. Alweer. Wat alweer? Ja, nou, we hebben een grote moel gehad. Oh ja. En nu vullen toch ook wel geen behoefte om zich te kennen afreageren. Ja. Maar godverdomme. Ik ben iemand in een ijsje zitten. Misselijk. Laat de camera's inzoomen op de... Ik had er opgeschreven kots-ummer. Of ummer-kots. Sorry. Oh, ik heb in de gras uit Buja. Wat in de landen is het? Het vult niet met. Ik geloof dat ik bijna door ben. Oh, ik wil niet uit. Ja, Wadende knommel. Wadende knommel? Ja. Dat is ook weer Meijels dialect. Wadende knommel. Wadende knommel? Want dit is Bas van Rijt. Ik wil zeggen wat in de kloemel. Ja, dat meug. Ja, wij zeggen wadende knommel. Neem eens verstijden toch, maar we vinden het allemaal prima. Er zit vanmiddag echt met een groot hart hier. Hè? Dus die is echt open voor de Parkstad. Wat een knommel. En van Meersen. Maar wat is, even kijken, wat is Bas aan doen? Ja, dat is dat ding voeden staan. Dat duidt het niet. Nee, ja, dat is een knommel. bedoeling. Ja, dat duidt het niet. Nee. Het zou de cups bij de action en dan toes duidt het niet. Ja. Dus wat een knommel. Maar... Over leeftijdsgrens, die is er dus niet. Dus ook Bas duidt gewoon met. Ja, zeker. En wie oud is Bas? Kun je het zien? Ik gok 14. Nee. Toen is eigenlijk geen idee van leeft hij de Tom doen. Nee. Wie oud is Bas dan? 11. Ja, dat was ik ook al een ding. Bas is nu weer. Bas? Wie oud ben je? 12. Ah. Goed zo, Bas. Toch dichterbij, hè? Je gaat door voor het halfwerken. Spoorloos. Ah, oké. Ja, helder. Nou ja, dat is prima. Giuseppe Meij, oftewel door Jozef, uit Münster geleerd. Mij? Oké. Had zich maart verwacht. Spoorloos. Zij ze mij. Hetzelfde idee. Dat is loepzuiver. Ja. Maar hetzelfde idee is in basis al voorbij gekomen. Ik denk, wie komt er nou aan dat shirt? Wie komt aan dat shirt? Dat is volgens mij een echt politie-shirt. Via een politiemol, denk ik. Ah. Prachtige ontwikkeling in de toekomst. Ja. Wat is met nummer 88? Klomp. Weer de klomp. Ja, even kijken. Nummer 88. Dan moeten we even met de camera volgens mij naartoe. Een klomp. Even kijken. Ja, dat is duidelijk. Het gaat ons delen. Volgens mij een essentiële deelnemer, regisseur. Kijk maar in die draaiboek.
Heb ik ook moeten doen. Wat is een essentiële deelnemer, toch? Dat hebben ze essentiële Einzelgangers. Oké. Die komen dus gaat vertellen, En mensen. dan hebben ze no-nonsense Einzelgangers. En dan hebben ze Ruud Kleine, die eigenlijk nog goed moet werken en zijn vak moet oefenen. En nog nummer 88 moet gewoon. Ja, maar je weet Ruud altijd het gevoel, het is en blijft de eeuwige stagiair. Dat laten we nog even doorgalmen. Ik kom nog even onderbreken. Want ik huur uit de jurywagen. Doe best de essentiële Einzelganger. Ik ben gestuurd door het carnavalbestuur. Nou, dan geef me even maar een keertje, want dan gaat het dan om. Hij steekt het op. Volg het, joh. Einzelganger optocht 2019. De keienschieters, en dat weten ze in de jurywagen, vergrond dus inderdaad nog Geisteren. Oh, de Geisteren. Dus alle geruchten nu voor... Luid gejuich op het ereterras. Dat betekent dat alle geruchten over Tienrij net hoor zijn gebleken. Wil Tienrij zich inschrijven, dat kan vanaf 2023 ongeveer. Wat hebben we dat groot geheim kunnen horen? Even erbij zeggen dat Geesteren een geweldig deur is. Dat weten we hier. Dat is een geweldig deur. En weten ze ook al dat we geen dikke bomen hebben? Dat weten ze ook al. Geen dikke boom. Dat is afgezaagd. Ja, dat is afgezegd. Kan ze hebben. Ja. Maar we komen geen uit volgend jaar. Dankjewel. Ja, oké. Gaat die zang van Keider Neven, de Joekskapel uit Geisteren. Ja, dat de naam hier aan. Prachtig, we zien dus echt in de top van Limburg. Mooi. Ja, niet gans, maar in de gemeente Venrooy volgend jaar. Mooi. Het betekent dat dadelijk ook Venrooy de vlag moet metnemen. Die had een stuk te lopen dan. Ja, dan moet gewoon die Eiffeltorens volgen. Dan komt ze in Venrooy uit. Geisteren werd binnengehaald. Ja. We zijn te gast bij Vasteloosvereniging, de keienschieters uit Geisteren. Niet alleen in Arsen hebben ze keienschieters mogen. Andere kant van de Maas. Arnhard zich is al. Je hebt het gehoord. De essentiële Einzelganger uit Geisteren. En daar hebben we een prins. Of... De Vos Lucifer, zien we. Ja, er is immers uit neer. Hij heet Leon Derks. En die bril, dat is... Oh ja. En wat duidt Is het een prinses, een prins? Prachtige scepter in de hand. Weet je, ik zie geen steek. Ah, ja. Ja, ja. De steek, hè. De steek in de hand. Nee, niet geen steek op de Sorry, kop. het geen steek op de kop. Ja, dit is al wat later vanmiddag. Ja, dankjewel, Robert. Alsjeblieft. Reds me weer. Ja, voor de zoveelste keer. Maar zo redt Robert het hele programma, heb ik het idee. Hij regelt de deelnemers, hij verkent het parcours. Hij zet hier de hele middag koffie. Ik gooi geheim dat het Geisteren was. En hij zoekt geen steek. Leon Derks zoekt neer. En de sfeer is prima in Kesselijk. Er wordt muziek gedraaid in de tent. Achter onze jurywagen. En hier hebben we nummer 90 als plastic chirurg. Heb ik overal een naast. Zo hè. We hebben alles proeven gedacht om een ander naast te pakken. Ja, plastische chirurgie kent ze zich ter plekke een naam zo zoeken. Het is in, hè, maar ja, op televisie is het zo goed meteen. Ja, het is... Ik zit bij avondgasten wel eens mensen aan tafel denken, ja, plastic chirurg. En dan toch denk ik, het kan toch nooit cyberzachter zijn geweest. Dat is het precies. Maar Ik kom eens van de andere kant, hè. Wat is zijn doel? Moest ze aan die... Sommige mensen aan de kant die reageren totaal mee. Ja, dat is alles met gemak. ja, dat is... Dat zijn ze recht vuur en die kijken die glazen gaan. En denken ze, maar dat is ook in deze zin de moeilijkheidsgraad. Het in het theater, dat kent ze die publiek langzaam inpakken. Maar dit is straattheater en dat is vaak heel direct. Dus je bent gans angst bezig. En dan kan ze echt nul reactie krijgen. Dit is de wethouder van de gemeente Venrooy. Anne Thiele, die moet eigenlijk met de vlag gaan lopen. En die heeft ook al aan de neus geroken van Joes. Baggen, denk ik, goed heerlijk. Hoi, hoi. Ja, voor jury werd echt gewaardeerd. Nee, we werden gewoon overgeslagen. ik heb een charmante dame aan, volgens mij. Dat is ook iemand die vanaf het begin het met gedaan. Bianca Hoogmoed uit Landgraaf. Daar is het Bianca weer. Eens kijken wat het kuken te melden heeft. 11 eiercup, 10 betalen. Waar is het hier?
11e Eiercup gebleven. Roger. Ja, goed. Het is natuurlijk 11 Eiercup. Dat je natuurlijk onder 11 rood in de vaste loven. En als de Eiercup blijven de 11e. En dan zal ik zien, ja, dan is het dan toch zelf. De mensen, ik denk dat die 11 Eiercup verwiezen naar de vaste loven dan de 11 rood in. Gijster hebben ze al een viertje nauw, hè, met zijn voor in mogen. Die moeten ze dadelijk wegdragen. Ja. Je moet eigenlijk de weg naar Gijster wiezen. Die gaat met de drankorgel nemen. Ja. Maar wat heeft die Kuken te zeggen? Door is het 11e Eiercup. Ja. Van 16 naar 27 is... 11, hè? Van 27 naar 38 is... 11. 38 naar 49 is... 11. Eike 11 is al 33. Ja. Maar u niet. U niet? We zullen goed kunnen rekenen. Zo. Ik zit te denken van Bianca Hoogmoed zal maar op de gaaf komen. Ja, dat is een rekenmethode. Als ze rekenmuziek bij hebben. Compleet verwacht naar huis. Maar ik hoor erg. Dan wil ze nog bang om een fout antwoord te geven. Ja. Hoe let op. Maar ze heeft nou vandaag ook versterking erbij, hè? Microfoon en een speaker. Ja, altijd uit verzoen. Lekker gezellig mee praten, noem maar op. Altijd dat gezeur aanhoren, noem maar op. Als je volgende keer als je mij ziet, hè, en niet negeren, kan je beter hiermee. Met deze avond Eiercup lekker gezellig amuseren. Ja? En die zaggerijnen, noem maar op, kunnen beter naar de psychiater gaan. Worden ze wel betaald, die psychiater? Of niet dan? Kan je lezen? Vertellen? 16 naar 27 is... 27 naar 38 is 11. 38 naar 39 is 11. Is 3 keer 11 is 33. Maar nu is het te gek zelf. Dames en heren, zeg. Er zit echt een rekensysteem achter. Erik, sociale bank met Erik Boesten. En de hekken gaan al open. Ja, dat weet. Wat is hier aan de hand? Wordt die mevrouw metgelokt? Nou, wat is hier? Morgen ben ik die de prins op het witte peert. Maar nu leggen we ons voor de open haard. Chic. Nou, het gaat toch gebeuren dan. Moest ook gewoon liggen, weet je. Dat is mooi gedurfd. Frank Peltzer. Heel simpel en toch een beetje kietelen van het publiek. 95 op het landgraaf. Beetje de dubbelzinnigheid, maar hij en een echte openhaard. Kijk eens even wat een constructie. Ja. En de brand echt, hè? De haar brandt, hè? Dat was goed gemaakt. Berenvelletje. Ja. Even kijken, want de act gaan we nog een keer metmaken, neem ik aan, van Frank. Dit is in de buurt van de jurywagen. Daar kunt ze niet zomaar aan voorbij gaan. Ja, dat dacht ik toch. Maar ja, de appsmensen die denken... Ja hoor, daar gaat hij. Ja hoor. Ja hoor, daar gaat hij. Die denkt, ja, daar zit Ruud Kleine weg hier. Ja. Ik geloof de jury links liggen dan rechts. Ja. De jury heeft genoten. Oh, wat mooi. Ja, sommige mensen hebben 3 minuten of 4 minuten in beeld en de andere is er vrij snel vandoor. Ja, sommigen moeten de roet douwen. Een rugstroep afdoen. Ja. Lekker. Alleg, Bulgaren doen met en Kesselijk. Ook Bulgaren. Bulgaren. Oh, ik dacht dat er Alleg stond. Oh, ook Bulgaren. Ja, de zus zag zeggen. Dus ik neem aan dat er Bulgaren liggen. Ook Bulgaren. Nee, echt? Bulg. Ah, dat hebben ze ook nog gedaan. Ook Bulgaren. Doen met en Kesselijk. Wie mooi, hè? Zo'n Einzelganger zichzelf verkleedt. Lokale Einzelganger. Het consulaat van Bulgarije is al blij zien met de aandacht. De aandacht voor Bulgaren. het imago dat wij hebben van een Bulgaar. En wat is dat met die Bulgaren? Zitten er heel veel Bulgaren? Nou, er zitten voornamelijk veel Polen, maar inmiddels komen er ook veel die kijk. Roemenen, Bulgaren. Het is allemaal hetzelfde. Precies. Hier zien de Bulgaren. Goed bedacht. Ja. Ja, toch? Leuk. Sabi. Wie is Sabi, Ruud Kleine?
Dat even vragen wie Sabi is. Want misschien is er een bekende Bulgaar in Kessel-Eik. De Sabi. Die had je geen geweten wie Sabi is. Sabi, dat is een Bulgaar. Dat is een Bulgaar. En dan is hij naar Kessel-Eik echt gekomen met een optocht met te doen. Die vindt ze dat uit. Dat is geweldig, hè? En dit Sabi? Dit Sabi, de Bulgaar. En de bedoeling is, ik heb ook met veel afgesproken. Noorden op, toch? Kunnen ze mee bellen. Voor de voedselbank. Als ze een onderbox willen brengen, kunnen ze mee in de Bulgaren gratis af komen halen. Het gaan geen gratis toe. Geen gratis toe, en ze kunnen ook de kleur zelf kiezen. Dankjewel. Wie vindt ze dat aan? Ik vind het fantastisch. Goed zo. Dankjewel. Graag gedaan. Tij Reinders uit Kessel-Eik. Bulgaren doen het in Kessel-Eik. En de volgende heet de Piepelig. Wim Paar uit Bolder. Weer een heel mooi kunstwerk. Ja. Ik heb wel zo'n ter land, ter zee en in de lucht gevul. Ja. Met halfvaste zo heet. Wat leuk om eigenlijk zo'n sans houden dat ze dan in het water... Ja, precies, dat ze doorlopen. Met de creatie. Dan combineren we dat met de roetje in Venray. Ja, en dan vervang ik dit door Jack van Gelder. Wim heet de Piepelig. Sjoen de piep. Ja, mooi man. Maar wel leeg. Maar is ook echt leeg. De piep wel, maar Wim, dat ga je nog wel. Nou weet de camera van Tom, dus daar kun je erin kijken. Ik heb nog niet gezien. Ruud heeft gekeken, piep is leeg. Ja. Is echt leeg? Ja, hij is nu voorbij Ruud, ja. Kijk eens wat een actualiteit. Ik probeer het gewoon even hier, hè. Ja, nog Olympisch kampioen. Onze Camille. Camille, ja. Nu een ring los hangen. Ja, is natuurlijk teruggetreden van het Olympisch Comité. Vanwege dat is een toenmalige vriendin zo geslagen heet. Had hem maar gehouden met die handschoen aan. Ja. Dat was het minder geweest. Ja. Maar had Anna al ooit eens met die vriendin gesproken? Hebben ze die al eens leren kennen? Dat weet niemand. Niemand weet of Camille niet echt een goede ree houdt. Dat weet ze niet. Ja, een goede ree om te houden. En een jager. En wat dit de jager? Ik denk op een klein hart. Ja. Kleiduiven. Deze zullen we nog een keer moeten zien, regisseur. Wil ik hem ook begrijpen. Ik weet dat het al laat is. Oké. Ja, dit is... Oké. Dit is een jager. Oh, jagersvereniging Dubbel Luips. Ja, Luips. Luips. Oké. Luipse hangert er. Ja. Hij is op zoek naar iets om af te scheten. En loopt iemand achter hem. Ja, dat is de laatste Einzelganger. Oké. En ook zij blief in een rol, want dat is Ank Everts. Ze zal het dadelijk meemerken. Eerst nog even de Dubbel Luipse jager. Oké. Ja, daar gaat hij hier. Even richten. Ja. Spanningsboog. Dubbel Luips. Dubbel Luips. Ja. Ja, jij met de broekjes om, hè? Zeker. Honden kregen de broekjes om met zijn lupsen. Ja, lekker zonke, lekker weerke. Onder die omstandigheden hebben we vandaag met halfvaste de Einzelganger-optocht beleefd. 108 deelnemers. En dit is Ank Everts uit Herkenbos. En wat uit Ank? Ik las de optocht aan. De lasmachine. Ik vind dat Robert dat goed heeft. Vormgegeven om Ank te laten afsluiten. Slim gedaan, hè? Kijk het staan. Ank las de optocht voor ze af. Die moet natuurlijk als laatste, net als de eerste, ons beginnen. En zo lassen we de optochthoors af. Met nog de fanfarekapel van Bolder op de achtergrond. Die hopelijk het volksliedkoor hebben staan dadelijk voor de prijsuitreiking. Ruud Kleine. Oh nee, die zit even de kant. Oh nee, daar is ze. Ruud, wie hebt ze het beleefd?
ja, voorhand ganz slim voorbij zien trekken. In Kessel-Eik, van hier in het noorden, met ook veel deelnemers uit deze regio. Ik ken volgens mij nog de juryvoorzitter Tom Doesborg om de uitslag, de top 3 van deze Einzelganger op te horen. Tom, het is zoiets, hè? Ja, we hebben het heel moeilijk gehad, dames en heren, vanmiddag. Ook psychisch, maar ook lichamelijk, want ik heb binnen de ruk van het klote kruksje weer op zitten. Dankjewel, Roger, Robert. Ik weet niet, heb je Robert al gezien? Ik zit hier achter de borseier. Ja, beter 10 borseier in het gezicht als 10 kilo overgewicht. Nou ja, goed, wat er iets. Dankjewel. Wies volgend jaar in Geisteren, in de gemeente Venrooy. En Ruud, dit is door uitslag. Wil ze hem hebben? Geer. Ja, de Kumpen. Hij is er. Ja. Goed. De top 3 is bekend. Alle deelnemers, dankjewel voor het meedoen. Spaskapel hadden een toes paraat, vuurder nummer 3 van dit jaar. En de Kump uit Meijel. Het is Thijs Engels, ik zit in de lach. Ja! Hoe gaat Bjorn de eerste van de Eikaters? Die had de trofee vuurdig. De Max Ego stond, Thijs, dankjewel. De nummer 3, hè? Derde van dit jaar. Proficiat, Thijs. Heel geweldig. Top 3. Hij is volledig verrast. Het kan wel een beetje vuur stellen. Oh nee, het draait helemaal vol. Applaus voor de nummer 3 van dit jaar. Dan Gonvier naar de tweede plaats. Deelnemers nummer 68. Paul Roberts uit Wessem. Echt lek informatie is er nummer 2 van dit jaar. En de toes van de Spaskapel. Fissiat kiest de trofee van de Hoergeet. De politiemol van dit jaar. Geet op zijn treetje staan. De tweede plaats. Applaus voor Paul. Ja, en dan had de Spaskapel ook een roffel. Had er ook een roffel. Vergeet. Want dit is het moment. De winnaar van de Einzelganger optocht 2018 in Kessel-Eik. Kump. Net uit Limburg. Want het is Frank Verhoeven uit Nijkerk met het spetterend showkorps. Applaus! Rustig. Dit is alleen Nijkerk. Ziet voor hem nog. Nee. Is hij weg? Nee. Van die kant moet te komen. Spetterend showkorps. Het spetterend showkorps. Ja, hij komt nog maar eens. Ja, de Kumpen. Ja. Zwoer verbaasd natuurlijk. Komt er niet doorheen natuurlijk. Hè. Dat is flabbergasted. Hoe gaat Bjorn hier te denken af? Dit is een complete verrassing. Ik moet echt emigreren naar deze provincie, merk ik. We hadden een nieuwe Limburger, dames en heren. Je mag hier boven gaan staan. Het hoogste schavot is voor jou. Dit is de top 3 van de Einzelganger op. Nog één keer een groot applaus voor alle deelnemers en voor deze heren. Had ik al hand gegeven. Volgend jaar gaat de Einzelganger optocht naar Geisteren. En voorhand, ja, daar zijn ze blij met. De keienschieters zijn hij en wethouder Anne-Thiele Anne. Gefeliciteerd daarmee. Dankjewel, dankjewel. Wij staan te popelen om het te mogen organiseren. Zit je er wel zelf nog volgend jaar na de verkiezingen dus? Ik hoop het. Moeten jullie allemaal stemmen 21 maart in Venray. We gaan kijken of jij goed met de vlag naar die kant kan lopen. Want als je de Eiffeltorens volgt, dan kom je uit in Geisteren. En dan zien we die vlag daar volgend jaar met halfvaste wapperen. De Spaskapel die speelt Bronskoen Eikenhout. Dit wordt de Einzelganger optocht van dit jaar. Dus tot volgend jaar. Je mag de vlag gaan halen. Dankjewel.
Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier, Nieuw Energy Systems, Bakkerij Broekmans, Pradé en Les Artis.